Goedemiddag, goedemorgen in Curaçao. We gaan vandaag iets fantastisch doen. En wat ben ik blij dat jullie er allemaal zijn, kijkend naar de start van iets moois. Ik ben nu in Beverwijk bij Tania Atula Henriquez. En vanuit hier hebben wij, als het goed is, ook een live verbinding met Willemstad, met Gwendel Messelina. We gaan vandaag een petitie starten. En dat doen we niet zomaar. We gaan een petitie starten omdat we bezig zijn met het bouwen van een brug. Hi Gwendel. Met het bouwen van een brug tussen Nederland en de Caribische eilanden. En bij die brug komen ongelooflijk veel zaken kijken. Maar wat waren wij, Gwendel en ik, geïnspireerd door de inauguratie van Kamala Harris en Joe Biden een paar weken geleden. En wat dachten wij? Ook in ons koninkrijk is zoveel diversiteit aanwezig. Is zoveel kleur aanwezig. En wat zou het mooi zijn als wij hen kunnen eren, ook in ons koninkrijk, die eer toekomt. Dat wij erkenning kunnen geven aan mensen die deze erkenning en waardering en respect verdienen. Daarom zijn wij vandaag bij elkaar. En Gwendel, fijn dat je er bent. We gaan zo de petitie aankondigen. Maar heel kort ook naar jou. Hoe gaat het daar in Willemstad? En fijn je weer te zien, vriend. Je geluid staat op dit moment uit. Gwendel, je geluid staat uit. Zal ik ze opbellen? Hij is bezig. Agora nós vamos acordar para se nós podemos já aqui, assim nem. Zou je helemaal willen kijken wie het is of wat het is? Oh, hij is al. Oké. Bekend nummer? Stond er een naam bij? Hij staat helemaal neer voor nu. Oké. Het lijkt erop dat wij de verbinding. Ja. Goedemiddag, goedemorgen in Willemstad. Hoe gaat het met jullie? Verstaan jullie mij? Ze zitten. Ja, ze vragen Oh, me ja. ze vragen me om je te zeggen om door te blijven. Nu wel. Horen jullie ons? Ja. Precies. Perfect. Goedemorgen, goedemiddag. Wat fijn dat jullie er zijn. Gwendel, wat leuk je te zien.
En we gaan vandaag natuurlijk iets moois beginnen. We gaan beginnen met een petitie die ervoor moet zorgen dat we erkenning geven aan degene die eer toekomt. En wat is het mooi dat we samen een brug aan het bouwen zijn tussen Nederland en de Caribische eilanden. En wat ben ik blij dat jij meedoet. Hoe gaat het daar? Heb jij wellicht een paar woorden voor ons? Gwendel, ik versta je niet. Maar wat we gaan doen is, we gaan meteen over tot het presenteren van een fantastische petitie. En ik hoop dat je me hoort. Hoort je? Ik begrijp, er zijn wat technische problemen voor de mensen die kijken. Ik zal in ieder geval vanuit deze kant zal ik ervoor zorgen dat we de aankondiging gaan doen. Bij mij? Nee, bij de link, mensen die kijken, die zeggen we horen geen geluid. Ook van mij niet? Nee, blijkbaar niet, want er staat no sound. Oké. Zou jij Gavier even willen berichten? Normaliter gaat dit prima. En no trabajo. Nos no te atiende Bosnan. Ze horen ons wel, maar de link kami, bisa Javier maken niet meer in. Een klein beetje in. Ja, ze horen ons. Oké, nou perfect. Ik begrijp dat de luisteraars ons wel horen hier in Beverwijk. Dus wat we gaan doen, we gaan de petitie starten. En wat hoop ik dat jullie met z'n allen willen meedoen om de petitie te tekenen. En ook te verspreiden onder jullie vrienden, familie, collega's, bekenden. Misschien mensen die je niet kent, maar waarvan je wel weet. Dit zijn mensen die ook deze petitie een warm hart gaan toedragen. En wat we gaan doen, dat ga ik jullie laten zien. We hebben een poster afgedrukt en die komt nu in beeld. Wat wij willen, is dat wij standbeelden in Nederland krijgen van Maria Liberia Peters en van Juancho Everts. Beiden voormalig premier van de Nederlandse Antillen. En Maria Liberia, wat ben ik ongelooflijk dankbaar dat u hierbij aanwezig bent in de studio. En dat wij voor u aan de slag gaan om eer te geven die u toekomt. En ik denk dat als we met z'n allen achter deze petitie gaan staan, dat wij op 4 maart aanstaande een fantastisch resultaat kunnen laten zien aan de Tweede Kamer en de minister van Binnenlandse Zaken. Ik laat hem nog even vol in beeld zien, dan kunt u, alle kijkers, ook zien dat wij deze petitie zijn begonnen. De CDA-partijleider Wopke Hoekstra zei al: ik hoop dat we in een samenleving komen te leven waarin niet je kleur ertoe doet, maar de bijdrage die jij levert. En Maria Liberia, wat heeft u een ongelofelijke bijdrage geleverd aan het Nederlandse Koninkrijk en aan het Caribisch gebied in het bijzonder. Juist daarom vinden wij dat wij deze erkenning moeten geven. En wat hoop ik van harte dat, ondanks wat technische problemen, u ook deze boodschap meekrijgt in de studio daar. En wat lijkt het mij fantastisch om, als de petitie aangeboden is, dit ook te realiseren. Dus dat we met z'n allen naar een standbeeld kunnen kijken waar mensen over kunnen praten, waar mensen langs kunnen lopen, waar mensen hun respect kunnen betonen. Dus we gaan er met z'n allen voor. Nogmaals aan alle kijkers, de link is beschikbaar op degoedezaak.nl. We zullen de link ook delen. Dat wil zeggen dat jullie met z'n allen de link ook kunnen doorsturen naar elkaar via social media.
We gaan er veel over praten in de kranten, op de radio, de komende periode, om ervoor te zorgen dat de Antilliaans-Nederlandse gemeenschap hier in Nederland, maar ook in het Caribisch gebied, de petitie vinden. Maar dit is het begin. Want u bent hier. Maar er zijn nog zoveel andere mensen die hebben bijgedragen aan het grootbrengen van Nederland. Aan het opbouwen van Nederland en het Koninkrijk. En wat hoop ik dat uw standbeeld de eerste is van velen die het straatbeeld van Nederland zullen verrijken. Gwendel, ben jij in de studio? Want wat zou het fantastisch zijn, beste kijkers, als we nu ook een live verbinding zouden hebben met geluid naar Gwendel, politicus van de PNP en iemand met wie ik samen als CDA-kandidaat de brug aan het bouwen ben. Gwendel, we gaan het weer proberen. Ben jij in de studio? Hoor niet? Het lijkt erop dat de verbinding met Willemstad op dit moment moeizaam tot stand komt. Dat is op zichzelf even vervelend, maar dat neemt niet weg dat we zijn begonnen nu. We zijn begonnen met de petitie. En ik wil aan jullie allemaal vragen om de petitie massaal te gaan delen. En jullie netwerk. En ook te vragen aan iedereen die reageert of zij het ook weer willen gaan delen. Zodat we een sneeuwbaleffect krijgen wat niet te stoppen is. En laten we onszelf ook als doel stellen dat we een heel hoog aantal handtekeningen krijgen onder deze petitie. Hier in Nederland zijn ongelooflijk veel mensen die kleurrijk Nederland een warm hart toedragen. Dus wat zou het ook mooi zijn als we deze petitie kunnen zien als iets van ons allemaal. En niet als iets van alleen de PNP of alleen het CDA. Maar juist ook als een petitie van ons allen. Gwendel, ik ga het nog een keer proberen. Ben jij in de studio? Kunnen we het geluid... Je hoort ons wel, zie ik. Kijk, fantastisch. Ja. Hoe is het daar ontvangen in de studio? Zou je desnoods even met een handgebaar kunnen kijken, wat vindt Maria Liberia ervan? Ontroerend, zeg je, fantastisch. Ja. Mevrouw Liberia, wat vindt u van dit initiatief? Wellicht dat u een duimpje omhoog, omlaag... 2 duimpjes omhoog. Kijk, daar zien we, ja, familielid van meneer Evens, fantastisch, u vindt het ook? Ja. Dennis, dank dat u er ook bij bent. Namens uw vader, fantastisch dat u er ook bij bent. Kunnen wij ook op jullie medewerking rekenen in het verspreiden van de petitie over alle eilanden heen? En dat of we nou in Sint Maarten wonen, in Bonaire, of in Rotterdam of in Den Helder, dat we allemaal deze petitie gaan steunen als één volk. Nou, fantastisch. Ik laat het voor de kijkers nog een keer zien. Dit is hem. De link die zal verspreid worden. Hij is al te vinden op social media. Als jullie gaan naar de Twitter-accounts Jonkers Jaap of Wenshow van Gwendel Mercelina PNP, dan kunnen jullie al de link vinden naar de petitie. Dus we zullen hem zo meteen ook hier in de comments zetten, zodat jullie hem kunnen zien. En laten we de komende dagen echt met z'n allen ervoor zorgen
dat we die petitie verspreiden onder onze buren, onze vrienden, onze collega's. Dat hoeven echt niet allemaal Antilliaanse Nederlanders te zijn. Dat kunnen ook mensen zijn die de gemeenschap een warm hart toedragen. Denk aan onze broeders net aan de andere kant in Suriname. Denk ook aan mensen die een rijke geschiedenis hebben met Nederland in de Indonesische gemeenschap. Mensen overal zullen het mooi vinden dat wij proberen nu met deze petitie erkenning te geven aan mensen die een ongelofelijke bijdrage hebben geleverd aan de en natuurlijk ook de hele samenleving als geheel. En dan wil ik toch nog 2 dingen daar graag heel erg uitlichten. De eerste is namelijk dat, mevrouw Liberia, u bent een voorbeeld nog steeds voor meisjes en vrouwen die het politieke beroep willen gaan uitoefenen. En ik denk ook dat nog steeds, ook hier in Nederland, er een vraag is, waar blijft een vrouwelijke premier van Nederland? Maar in het Koninkrijk hebben we die natuurlijk al lang gehad. En ook nog de langst zittende. Dus wat is het mooi dat wij deze petitie ook kunnen starten in de hoop dat wij ook vrouwen, meisjes kunnen motiveren om voor dat premiersambt te gaan. Want ik denk dat dat ook fantastisch is, ongeacht de partij, maar dat we wel ervoor kunnen zorgen dat die ambitie levend blijft en u daar een rolmodel in kan zijn. En Dennis, voor uw vader zei ooit, 6 - 1 is 0. Bewaken van de eenheid van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Iemand die stond voor samenwerking. Iemand die stond voor eenheid. Iemand die stond voor alleen samen sta je sterk. En wat is het fantastisch dat ook deze petitie er voor uw vader is, zodat wij ervoor kunnen zorgen dat ook hij geëerd wordt hier in Nederland. En wat ben ik ongelooflijk blij dat u daar bent in de studio met mevrouw Liberia om dit in ontvangst te nemen. Aan de mensen in de studio in Willemstad zou ik toch nog 1 keer willen vragen of het geluid het doet. Gwendel, ben jij daar? Hand op het hart zie ik, maar toch is dit... Ik ben heel blij dat je er bent, Gwendel. En ik zou zeggen, we gaan eraan beginnen. De petitie hebben we gelanceerd. Dus het is nu niet het einde van het begin, maar het begin van het einde. We gaan beginnen. En laten we aan het werk gaan. En ik hoop dat we in de komende dagen duizenden mensen die petitie kunnen toesturen. En dat we die ondertekening van die petitie ook in de komende weken goed kunnen houden, zodat we op 4 maart de petitie kunnen aanbieden hier in Den Haag. Wil ik jullie ongelooflijk bedanken, ook de kijkers, dat jullie er aanwezig waren. Heel fijn. Ik hoop dat jullie mee willen doen, je ook willen inzetten voor deze fantastische mensen. We hebben helaas geen geluidsverbinding met Curaçao kunnen realiseren. Maar het is wel zo dat we nog steeds bezig zijn om dat voor elkaar te krijgen. En ik hoop heel erg dat jullie allemaal mee willen doen. Ik lees in de comments dat het geluid op dit moment toch nog een issue is. Maar We willen dat je afrondt. we gaan nu afronden. Hartelijk bedankt allemaal. Laten we aan de slag gaan. En we gaan het regelen. Ze vragen om, ze hebben